Ik lees Psalm 85 in de versie zoals Huub Oosterhuis dat schrijft in 150 psalmen vrij. Roep ons opnieuw tot leven, geef ons vaart naar u toe. Liefde, herstel ons in ere. Buig ons toe naar elkaar. Keer onze trage harten, dat wij zonder wantrouwen ieder mens tegemoet gaan, open en vredelievend. Psalm 85. Gemeente van Christus, beste meesken. De genade van uw Heer Jezus Christus, de leerde van God en de meerschap en de warmte van de Heilige Geest, wees met jimme, wees met us alle jaren.